Deze week weer vanuit Cubaat. Wij hebben het een hele bijzondere dag, want wij nemen afscheid van onze oudste bewoner. Zij gaat verhuizing. Ja, ze gaat verhuizen naar Bolzert, naar het verzorgingshuis. Ze kan er helaas net langer blijven. Daarom, wij vieren het een feestje. Wij vieren hier het feestje. Anne Volkensma is eigenlijk een beetje het geweten van het dorp. Nou, en wij zijn heel benieuwd wat ze er al van vindt. Hoe vieren wij dit, Jan? Dat doen we natuurlijk, we nemen net samen afscheid. Dat doen we op onze eigen Cubade manier. Zo nemen wij afscheid van mevrouw Volkensma. Mooi een hege thee. Mijn high Oké, wat hebben we verder in het programma, Jan? Wat hebben we verder? We hebben natuurlijk de verste mop van Jaap Mosselman. En, nou ja, ik hoop, misschien hebben we ook nog wel contact met uw buitencorrespondent Dickie Chairwinder onder oren. En ook is het direct aan tafel met mevrouw Volkensma voor een peteer. Ik heb er nou al zin in. Ja, ik ben heel benieuwd. Het wordt een bijzondere dag. Een feestelijke dag. Een feestelijke dag, dat hoop ik echt. Ja, het is het wel een beetje pantarij. We hebben het juist erover hier. Lid het streamen. Nou, we zullen het zien. We gaan aan tafel. Zo is dat. Ik heb eerbied voor jouw grijze haren. Zij de kronen jouw lieve gezicht. Zij verzachten de sporen der jaren. Een leven van werken en plicht. Welkom, Anne Volkensma. Welkom. Wil je al misschien een bakje thee? Nou, dat lijkt me best raar. Want joh, ik ben hier kom voor de high tea, no? Precies, ik weet net hoe high dat die thee is, maar je krijgt van mij een bakje. Alsjeblieft. Dat is mooi. Zo. Anne Volkensma, ken je... Het is misschien net helemaal beleefd om te vragen, maar een dame, maar... Hoe oud ben je nou eigenlijk? Zo, ik kan nooit begrijpen kennen waarom mensen gaan skammen voor haar ouders. Dat er al oude leren weer in je bijkomt, dat is toch prachtig. Als je een beetje nog, dan leef je na. Nou ja, ik ben 92. Jo bent 92. Hoe ben je hier eigenlijk, want je hebt 34 jaar wennen in Cubaat. Kun je in kwart vertellen hoe je hier terugkomen binnen? Ik moest hier wijnen voor het nieuwe werk in Friesland en zocht om een huis. Op een sneurtemoon om 10 uur lees ik in een krant een advertentie. Landhuisje met mooie tuin, te midden van frisse lucht. Ik dacht, hinne. Juist om 10 uur zit ik bij oud-notaris Tuustra onder mooie verhalen op Snuntejoon de keepakje te tekenen. Het ging al een beetje hastig, maar spiet nooit. Je gaat nooit speedhond. Nou ben ik wel benijd voor volgens mij even kwart. Lezen had een artikel in de kranten staan dat Cubaat eigenlijk verpauperd weer in de 70 jaren. En dat het aan de kunstenaars te danken weer dat Cubaat nou wel leeft. Wat is jouw mening hierover? Nou ja, ik had dat ijs van het begin al mij maken, want de 70 jaren dat wie om precies te wijzen, 1973. Toen wie Cubaat in de Nederklits. Kijk, toen ik hier kwam. Maar ik hier het net zien van tevoren, maar er wie wel wat om te dwang. Want, wat zijn ze hier in Cubaat? Het laatste winkeltje ging voort. En er wie geen plak meer voor een praatje. Er wie geen beweeg meer op de borden. Maar de dwarsbelang, die vonden wat op. Die betocht het koffieoerke. Eén keer in een mannen, alle Cubaders mijnen waar een koffie drinken. En toen waren de plannen maken. Mevrouw Volkensma, prachtig hoe je dat vertellen kan. Wij gaan speciaal even een uur naar Marianne zo meteen, want we gaan voor jou een high tea georganiseerd. Ik wil jou eerst hartelijk bedanken. We gaan een uur naar de tune. Dank u wel. Marianne Seinstra, welkom. Wat hebben we hier? Wij hebben het speciaal voor jou, mevrouw Volkensma, hege thee. Het is een beetje een wierte thee, maar hege thee. En waarom? Voor het feest natuurlijk. Doe je hem dit vaker? Dit is nou de tweede keer dat we het doen. En het is de eerste keer dat de Molly en de band er ik bij wezen mogen. Want hoe is het alleen nog een vrouwlie? Oren keren wie het alleen nog van vrouwen. Daar hebben we wel heel wat commentaar op hand, maar zo wie het.
Worden er nog bijzondere ideeën betocht tijdens zo'n HIT? Hegethee, hè? Ja, van alles wordt er altijd bedacht. We hebben eigenlijk dit één keer georganiseerd dat we een één keer dachten wij het jubileum meer. Maar er waren heel tijd vragen, wil je hem nog eens, wil je hem nog eens? Nou, toen hebben we maar een keer bedacht dat we het nog eens doen. En nu hebben we het nog eens dien. En waar weet, er zijn nou ik alweer orenvrouwen die beginnen te bakken en te eten zien en te huisteren. Dus je hebt het zelfs voor een groot deel maken? Het meeste wel, denk ik. Oké, nou hartstikke goed. En het ziet er machtig uit. Ik wil straks wel even proeven. Ja, ik wil nog graag wat zeggen. Ik heb een goed idee voor de 10.000 euro die het Cubaat hoop ik wint. En dat is een startkapitaal voor de ondernemer die het in Cubaat een bedrijf begint wat zwaar is voor mensen die het oud binnen, zoals mevrouw Volkersma, en je net meer blijven kennen en dat ze je dan wel blijven kennen. Dat is mijn idee. Nou, die doen we in de bus. Hartstikke bedankt, Marianne. Wij gaan na de tune oer naar het filmpje waarin Jo Schenken en wat mevrouw Volkersma beleven het jood. Was het maar even prillen, hè? Kuberers! Jood neemt vrouw Volkensma afscheid van uw dorp. Voor een middag op het sportveld tussen 4 en 5 uur is er gelegenheid om haar uit te wuiven. Komt allen, zegt het voor. Goedemorgen. Hoi. Mevrouw Volkensma. En Klaas. We hellen je op van een ritje roerrit door het dorp. In een mooie landauer van Roel van de Hoek. Prachtig, prachtig. Nou, En dit is van het dwarfbelang van Kabaat, dat is van jou, van Lies Blomke. Ja, hartstikke welkom mooi. toe. Hartstikke mooi. Fijn. Nou, dan moet het maar wezen zeker. Yes. Mooi. Hoi. Daar zitten we dan. Ja, Zitten we dan? jongens, wat is dit? Een verrassing, Wat hè? is het een verrassing? Ja, Ja. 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 En het is gelukkig wel wat doen. Hey, daar ben een 50-plus vrouw bij waarom uit Italië. Die had er een vruchtbaarheidsbehandeling gehad van dokter Antidori. Oh ja. En ze binnen direct bevallen. Oh nou. Ja, Dat en is dan alweer om de krimp te bestrijden en de squallen te behouden. Dit is dus alle jaar kleerkomen. Ja, Ja. ik ga het verhaal volgen. Ik hier graag zelf bij de waar wonen. Maar Ja. daar ben ik nog een beetje te oud voor.
Naast mij aan tafel is ons coach Isbrand Kramer. Welkom. Isbrand, je hebt eigenlijk echt wat tot de oudere Cubaners. Het is een echte Cubaner. Hij is boerwest. Er is zelfs een hoek aan hij neemt. De Kramers hoeken hier in Cubaat. Welkom Isbrand. Ja. Ik wil eens even vragen. Hoe is Marty? Best. Ja, ik vermaak me wel. Nee, dat is Machtig mooi. hartstikke mooi. Hey, daar heeft al een functie in het dorp gehad, hè? Daar bist vastzitter. Ik zal die krek vertellen. Ik zou boven de plaats wil nemen van mijn huid. En dus huid wie voorzitter hier van Dorpsbelang. En ik denk, nou, ik mag direct net voorzitter worden. No? Maar dus huid kwam morgen thuis naar de Dorpsbelangvergadering. En de arbeider kwam binnen en zei, daar best kozen. Als voorzitter van Dorpsbelang. Ik zei, om de bliksem net. Dat neem ik net aan. En hij zei, en nog eens komt net op een plaats. Nou, ik zei, bliksem, nou maakt het maar wat, dan maakt het maar wijzen. Dus zo ben ik in Dorpsbelang roegelen. Oké, en door heeft verschillende functies. We zullen er even kwaad toe wezen. Door heeft voorzitter van de biljartvereniging West. En dat werd altijd wel gezellig, hè? Biljartclub, nou dat heb ik maar genoegen diend. Ja, want ik heb wel eens jet. Er waren nog wel eens een glaasje gedronken. En volgens mij heb je ook wel eens een keer een pretzigaretje daar, of net? Ja, het is een sociaal gebeuren, hè, biljarten. Je komt daar de sociale contacten te houden en dan even niet roken. Dat is ik echt. En dan heb ik wel eens van dat wietspul. No? En dan zei die jongens, maar even niet proberen, voorzitter. Nou, ik heb zien rook, maar ik begin er maar net aan, want dat is zo graag wat. Maar je hebt wel een soort lolhond. Zo het willen gehad en we hebben een prachtig jubileum gehad, maar die 50 jaar bestaan. Nou, dit is fantastisch. Isbrand, helaas, ik zou graag verder met die praten, maar dat doen we nog eens een keer rond Pilske. Maar we gaan nou oer naar het volgende onderwerp. En daar gaat er. Ja? Nou, succes. Ik sta hier naast Neeltje. Neeltje, dat is een vrouw en die is mijn orenvrouw uit het dorp. Is naar Italië geweest om een hele bijzondere reden. Net zomaar, je zegt het achter mij op de wijn staan, doch het van die dorp, dat heeft ze wel heel letterlijk opvat. Wat hebben we dient? Nou ja, we hadden wat krimp in het dorp en vergriezing en weet ik het al net. En de squallen, dat ging net zo best. En toen hadden we een high tea hier in het dorp en toen waren er zijn, daar maar wij toch wat mee doen. En toen kwamen wij op het idee, we kunnen wel eens naar Italië gaan. Daar zit namelijk dokter Antinori, heb ik het. En die heeft er wel een beetje handigheid in om vooral ja, inderdaad. Je bent dus afzetten naar Italië. Nou ga je hem leuke bandjes krijgen, want het is weer een tweede rit al, heb je het. Nou, die bandjes die hebben een naam, wat Italiaanse naam, hè? Sergio, Gianna. Waarom heb je dat dient? Ja, dat is Luca en Julia. Ja, nou ja, Italië, hè. Wie is dat mij opvalt, de band liep al direct wel op elkaar. Hoe ging die methode van dokter Antinori? Ja, ik kan eigenlijk net zoveel verzezen. Laten we het er maar op houden, hè? Okay, nou, ja. dankjewel. Oké. Graag. De mosselman, de mosselman, de mosselman. Sis Christo, de mosselman, hij ben het in Cubaan. Sis Christo, de mosselman, de mosselman, de mosselman. Hij ben het in het huisje van Langeren. Astrid. Ja. Hey, het is jou net zo zinnig. Nee, het is net zo zinnig, maar... Maar stel er nog meer bier in gooien om de sfeer er wat in te houden hier? Nou, op zich net. Ik denk dat de mensen dat zelf ook wel aardig kennen, hè? Ja, ik geloof het ik wel. Mijn vaste gasten, die houden er helemaal niks om. Die staan hier gewoon aan de bar. Oh ja, Mosselman stiert er weer. Ik zei hem nou ta. Haag Jaap. Hoi. Hoe vind jij nou hoe wij met die ouders, de oudere mensen hier omgaan in Cubaat? Nou, dat vind ik fantastisch. In de stad is het niet zo makkelijk, hoor. Dat gaat in Den Haag anders? Ja, dat gaat heel anders. Dan moet je knokken voor elke stoeptegel. Maar er stond een keer een oude vent bij de tram te wachten. En met een stok zo. En die tram komt eraan. En die deur gaan open. Dan komt ineens een vader met een stuk of 6 van die pokkenkinderen. Vanaf 6 jaar. En die vliegen allemaal die tram in. En die oude vent die strompelt ook die tram in. Maar die kan niet meer zitten. Want al die kinderen die zitten daar.
Nou ja, hij houdt zijn vast en zijn schap zo met zijn stok. Die tram gaat rijden, maar die trekt nog hard op. En ineens glijdt hij onderuit zo en die legt lang uit het gangpad. Toen zegt zo'n pokkenjong, opa, je moet een rubbertje om je stok doen, dan glij je niet meer uit. Hij zegt, dat had je vader om zijn lul moeten doen als ik nou kan zitten. Siskisto, de mosselman, de mosselman, de mosselman. Siskisto, de mosselman, hij bent het in Cuba. Siskisto, de mosselman, de mosselman, de mosselman. Hij bent het in het huisje van Lange Willem. Sto, waar ben ik? Het is al zo lang geleden. Waar ben sto, waar ben ik? Het is al zo lang geleden. Ja, en we gaan natuurlijk helaas toch weer even met uw boete-correspondent Dickie Cherwinder in the air. Zeg, regie, als ik nou de uitzending presenteer met de knijper op mijn neus, is dat niet wat? Dirk, hou alsjeblieft op. Vertel me, wat is je nieuws vandaag? Oh, ja, sorry. Beste Jan, lieve Marjan, hier sta ik dan. Ja. En natuurlijk ook een hartelijk woord van welkom aan onze 2 kijkers. Want ik weet dat er iedere dag 2 mensen naar deze uitzending kijken. Maar Jan, weet je, er is mij vandaag iets opgevallen in deze uitzending. Hij is net zo grijs als het weer van vandaag. Ik bedoel, Cubaert is 1 groot rollatengebied volgens mij. Ik bedoel, als je er naar kijkt, het is een grijze golf, hebben ze het wel eens over. Nou, Cubaert is een grijze tsunami. Jaap. Dirk, maak je punt even. Kom op, ik heb haast. Nou, goed. Kijk Jan, ik zal het je vertellen, hè. Ja. Ik heb nagedacht over die vrouwen die hier zijn. En ik dacht, die vrouwen, dat zijn... Ja, die verdienen eigenlijk wel mijn complimenten. Want ik vind dat ze het eigenlijk heel goed doen. Het is namelijk wel heel gezond voor Cubaert. Komt er wat vers bloed. Het is allemaal inteelt in zo'n dorpje natuurlijk. Hè? Dus wat dat betreft, ik heb even in het telefoonboek gekeken. Halve bladzijde. Nou, ik zal je vertellen, het zijn allemaal smas en stras. Het is niet te geloven. Je hebt de terpstras, de grijpstras, de venemas, de lipmas, de hipmas. Dirk, maak je punt vandaag. Schiet op. Ja, goed. Alsjeblieft, man. Ik heb vandaag ook weer een onthulling, Jan. Ik heb een onthulling en het is een primeur. En dan weet je niet wat dat is voor primeur, Jan. Nee, Dirk, ik weet het niet. Vertel! Nou, het primeur, het is... Ik sta hier namelijk... En je weet ook niet waar ik sta. Maar ik sta hier op een heel bijzondere plek. Namelijk voor het huis van de appelmoer. Sjoerd Smots. En die gaat een tweede tak beginnen. Ja, van vruchten naar bevruchting. Ja, dat moet kunnen, hè. Dus, ja... Ik bedoel, wat wil je nou nog meer in de Cubaat, hè? Dirk, je begint me te irriteren nu. Dirk, echt waar. Je moet nu ophouden. En ik hoop toch echt dat je morgen met echt nieuws komt. Want dit is geen nieuws. Weet je Jan, die uitzending van jullie, hè? Het is net Elfstedentocht. Koud, lang en vervelend om naar te kijken. Je wordt bedankt, Dirk. Tot morgen. Ik jou nou het wit even een Daan Keur inwennen van Cubaat om even een witje om mevrouw Volkertsma te terug te zien. Dankjewel Marjan. Anne, daar zit ik dan naast je. Dat is een mooi klusje voor mij, naast jou zitten en jou toespreken. En je ook nog een cadeautje overhandigen. Ik heb ook nog wat voor je. Maar het heeft wel een hele droeve reden. Ik vind het eigenlijk wat dat betreft weer minder geslaagd. Want na bijna 40 jaar Cubaat ga je ons verlaten. Dat huis van jou in de Petronella Moens, dat staat te koop. Daar ben ik nog helemaal niet aan gewend. En Cubaat is daar ook helemaal niet aan gewend. En jij gaat een bolzwart. Maar ik weet één ding zeker, jij zult nooit een bolzwarder worden. Jij zult altijd Cubaarder blijven. Dat staat voor mij wel vast. En dat vond Cubaat zelf eigenlijk ook. Zo'n betrokken, zo'n inspirerende en zo'n kritisch dorpslid, die laten wij niet zomaar gaan.
Wij hebben jou in ons hart gesloten. Jij hebt ons in ons hart gesloten. Dat hebben we gezien. En wij gaan je nu een cadeau geven. Het hele dorp staat hier achter. Wij gaan jou iets uitreiken wat we nog nooit eerder gedaan hebben. We kennen van de vereniging wel dorpsleden. Maar we kennen ereleden van de vereniging. Maar we hebben nog nooit een ereburger van Cubaat gehad. En dat word jij. Hier is de oorkonde. Ereburger Cubaat, Anne Volkertsma, 16 juni 2011. En er is er maar één die dat verdient en dat ben jij. En daar ga ik je ook nog even voor zoenen. Van harte. Jongens, hij had gelijk. Ik bleef toch altijd wel Cubaat denken. Ja, en ik ging hier eigenlijk een beetje mijn trainen wij. Ja, dus je moet het goed op Cubaat passen. Ik controleer nou en dan eens een keer. Ja. Dat we eens een schooljuf, altijd een schooljuf. Altijd een schooljuf, dat is inderdaad een keer. Dank u wel. Wij sluiten het programma af. Jood, hebben we de oudste inwoner van Cubaat hoorn en morgen hebben we de squallen. En de squal bij Moitsie het programma. En meestal moet je mevrouw Volkertsma nog wel even feliciteren.